De accommodatie daar mankeert het in een soort plakken net om. Zij er in Wijns een gloedije gymseel. Maar de capaciteit wordt lang net goed benut. Met hulp van Sport Friesland en een zogenoemde buurtsportcoach moet er tenij meer activiteiten komen. Mijn voornaamste taak is dat ik verenigingen help van, als ze vragen hebben. Zeggen van wij zo'n graag meer leden willen werven, hoe doorstaat. Nou, dan ondersteun ik hen erbij om dat te realiseren. Vanmorgen is de officiële aantrap van het Provinciale Sportdwarpenproject. Met een soort demonstraties van de zo'n nieuwe sportactiviteiten in Wijns. Die menners werken haar in het zwit. Ze zijn tieren enthousiast. Ja, je bent bezig. Nou, je bent goed fanatiek bezig. En, ja, dat is de sport, zeg maar. Het komt voornamelijk uit dat mensen meer sporten die ze nou doen, dat ze die graag tegen bij huis doen willen hebben. We hebben heel veel mensen die willen bewegen op muziek doen. Als ze dat willen, moeten ze vaak naar de fitness daar in de regio en dan moeten ze toch rijden. Als je koersballen in tikt, dan kom ik ook wel in. kom ik terecht. En er zijn ook nog competities in Nederland. Prima initiatief van Warrens. Ze doen het goed. Wie je al wel in beweging? Jawel, ik heb een hond, ik loop. En zwemmen doet ze. En zwemmen. En nu willen we dit gaan doen. Dus wel meer bewegen nou? Ja, natuurlijk. We blijven bewegen, dat moet toch? Want anders dan komen we in zo'n stoel terecht en dat moet niet. Het concept van het sportdwarp wordt de komende 10 hectare post in de dwarpen Veenwouden, Wietmassum en de Gardiek.